Dit is hem dan, de speciale handbike waarmee het Jelmer Kleefstra van Noordburgum de Mont Ventoux trotseren wil. Nou, hier is heel licht. Het ding had nieuwe versnellingen, drie kettingen. Het is hier in die op de bergen Kesgebroek en op het platteland, dus hier geschikt in alle opzichten. Jelmer had een spierziekte en keer net op een gewone fiets. Het apparaat kost het €6.000. Het geld is bij elkaar gebracht door sponsoren, zoals de survivaltochtorganisatie van Veenwosterwal. Wij sponsoren Jelmer door de deelnemers al een euro extra ingelezen te laten op beide dagen. En die euro wordt volledig ter beschikking gesteld van de Stichting Jelmer. En hoeveel smiet dat op? Dat komt allemaal bij de €600 wat het extra oplevert duurt, ja. De Mont Ventoux in Zuid-Frankrijk is een begrip in de fietserij. Een ongenaakbare poest met een top op 2 kilometer. Een beklimming van 20 kilometer. Het kan er behoorlijk spoken. Ik maak ze me er net zwaar door. En de poging op zich, dat is ook geweldig. Bijvoorbeeld als het op de helft van die berg komt, dan dat is al een hele uitdaging. Als het juist hoe sfeer dat is. Jelmer is net alleenig, maar elkaar honderden fietsers zullen beziekje in september de Mont Ventoux te bedwingen. Ik zal de komende weken protten trainen, protten naar sportskwallen. Ja, een protte kilometersmaatje. Prot in Papendal trainen en samen moet het goed komen. 6 september, dan is het zover. Jelmer is vast besletten. Hij doet het al jaar van zijn vlienier on kanker verstoorne paken.